Mijn naam is Wilfried Hessing. Ik ben directeur van Vestigia Archeologie en Cultuurhistorie uit Amersfoort. En ik ben betrokken als projectleider bij het project Dorestad Ficus Famosus. Dat gaat over de uitwerking van de opgravingen in Dorestad en wijk bij Duurstede. Dorestad was zo'n 1200 jaar geleden een van de grootste handelsnederzettingen in Noordwest-Europa. Door de gunstige ligging aan de rivier konden handelaren vanuit de Oostzee, vanaf de Noordzee, vanuit Duitsland en vanuit het Maasgebied in Frankrijk heel makkelijk op deze plek terecht. De opgravingen hier weerspiegelen dan ook de internationale betrekkingen die hier hebben plaatsgevonden. 1967 en 1997 hebben hier hele grote opgravingen plaatsgevonden, uitgevoerd door de Rijksdienst voor het Oudheidkundig Bodemonderzoek. Alles bij elkaar is hier in die periode van 30 jaar ruim 70 hectare aan opgravingen geweest. Daarmee is het onderzoek in Dorestad een van de grootste aaneengesloten opgravingen in Noordwest-Europa. En wat we met name in dit project proberen te doen is de veldtekeningen en de overzichten van al die verschillende opgravingen digitaal bij elkaar te zetten. Zodat we een compleet overzicht krijgen van alles wat er is opgegraven. En wat wij verder proberen te doen is de gaten die in het overzicht van de bewoning van Dorestad zitten verder op te vullen. En een laatste belangrijk element in de uitwerking van Dorestad in het project, dat zijn de mensen van Dorestad. We hebben tijdens de opgravingen zeker 4 grote grafvelden uit de vroege middeleeuwen hier opgegraven. De Universiteit van Amsterdam doet momenteel uitgebreid fysisch antropologisch onderzoek naar die vroeg middeleeuwse grafvelden in Dorestad. Dat onderzoek richt zich met name op wat voor mensen zijn dat, waar komen ze vandaan. En we hopen dus ook te achterhalen waar de mensen geboren zijn en hoe ze over de wereld getrokken zijn voordat ze uiteindelijk in Dorestad gestorven zijn. Dit is dus een heel bijzondere plek, omdat het niet alleen een van de grootste opgravingen is in Nederland, maar omdat het, doordat die opgravingen ook zo lang geduurd hebben, 30, 40 jaar, ze ook iets vertellen over de geschiedenis van de Nederlandse archeologie in zijn geheel. En eigenlijk alles wat we in die loop der jaren hebben uitgevonden op het gebied van hoe we opgraven, wat voor technieken we gebruiken en dat soort zaken, die zijn allemaal wel een keertje in wijk bij Duurstede en Dorestad uitgeprobeerd.